Pieuw. Ja, piep. Kapiep. Piep. Piep, piep, piep. Piep. Eeuw, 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 eeuw. Eeuw, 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 eeuw. Dus wat ik dacht is mijn YouTube ook oké? Wacht, wat? Ik kijk de stream eigenlijk. Ik kijk de stream eigenlijk. Hoi. Dus welkom in een computer. Dat heet Windows Vista.
Ik bedoel 7. Ja, hij kijk je. Nee, het is dit weer. Moet ik wel... Ik ga dit even uitzetten. Mijn Roblox even. Nee, het is dit weer. Welkom, Windows. Boeit me niet. Boeit me niet. Boeit me niet. Omdat voor een rare reden kan ik niet ineens op... Ik kan niet meer op mijn computer. LMAO. LMAO. Kan ik niet ineens op? Ja. Check, check, check. Hij gaat zeker uit. Computer. 3, 2, 1. LMAO. LMAO. Yes, hij doet het. Ja. De virus kan weer beginnen. 2, 1. Nash. Hij doet het. De virus. Oh, je hebt je naam Oh, ben jij Nash? Oh, nee. En er is een klein probleempje. Oh, je hebt je naam? Oh, ben jij Nash? Nash, er is één klein probleempje. Ik kan mijn computer... Probleempje. Dus... Jij ziet het scherm, toch? En? Jij ziet toch het scherm? Nash, er is één klein probleempje. Wacht, wat als? Mijn computer. Dan kan ik dit doen? Dus, jij ziet het scherm, toch? Oké. En? Wat dan? Ja, ik ga deze computer volledig kapot maken. Oh, nee, nee, nee. Ja, Nash is er blij mee. Dus Nash, jij kent toch onze oude computers die we vroeger gebruikten? Wat dan? Ja, ik ga deze computer volledig kapot maken. Oké, wacht even hoor. Dus, Ja, Nash is er blij mee. de probleempje is, ik kan deze schermpje waar jij in zit te chatten, kan ik er niet in. Waarom? Dit is niet mijn computer. Omdat ik wil kijken hoe goed deze computer is tegen mijn computer. Maar dat kan je al zien. Het is niet goed. Kapot. Ja, we gaan deze kapot maken. Dit is niet mijn computer. Ja, wij gaan dit kapot maken vandaag, Nash. Deze computer is Wij gaan het samen doen. mijn computer. Maar dat kan je al zien. Wacht. Dat is niet goed. Hoe kan ik dit Ja, we gaan deze kapot maken. als tabblad? Ja, wij gaan dit kapot maken vandaag. Yay! Dat is wat ik wil horen. Oh, er is wat is dit? Waarom is mijn screen als dit? Oké, dus je kan het zien, toch? Hoe kan ik dit klein maken? Yay! Dat is wat ik wil. Er is... Wat is... Nee. Wacht, misschien moet ik de chat even uitzetten. Oké, dus... Je kan het zien, toch? Moet ik hier naartoe? Klein maken! Kapot maken! Kapot maken! Ja! Ik wil deze computer breken. Even uitzetten. Boom. Hier naartoe. Kapot maken. Kapot maken. Hoe kan ik dit even... Ik wil deze computer. Dit is niet goed. Oh, wacht, ik weet hoe. Je kan nu de chat niet zien. Omdat, ik ga even de scherm
maken. Hoe kan ik dit even... Boom. En hoe moet ik dit doen? Just, ja. Je kan nu die chat niet Identify. zien, omdat... I identify as an attack helicopter. Oké. And you will show me respect. Ja! Nash, wat is er met die computer? Ja. Wat een kutcomputer. Ja. Ik mag niet schelden, maar het is kak. Zo. Oké. Wij gaan dus verder met stuk maken. Nash, herken jij dit? Wat is er met... Herken jij dit nog van vroeger? Kutcomputer. Ik mag niet schelden, maar het is kak. Toen hadden we zo in een ding. Oké. Nou. Wij gaan... Oh mijn god, Met stuk maken. wat is er met die computer? Wat is er met die computer? Ik vraagde dit mijzelf ook de hele tijd. Oh mijn god, je hebt gelijk. Waarom is dit zo? Wat is er met die computer? Wacht even hoor. Wat is er met die computer? Hey, virus gespot. Mijn computer. Wat? Dus, Nash, dit is een neppe antivirus. Waarom is dit zo? Dit is zo net dat ja, die verdomme computer. Hey, virus gespot? Mijn computer... Dit is... Nee, dit is een neppe antivirus. Ja, die verdomme computer. Hij gaat neer. Oké, maar één dingetje. Die verdomme computer. Waar is mijn internet? Oké, wat? Als ik goed ben, Ja, die verdomme... staat het internet gewoon aan. Plus 4 staan aan. Eén dingetje. Dus, en... Serrat... Serrat is dom. Why? Why you bully me? Wacht. Plus 4 staan aan. Dus, Serrat is dom. Oh, wacht, er staan 2 geluiden. Er staan 2 geluiden aan. En dat is de livestream. Die ga ik even uitzetten. Oké, dus. Je zit nu gewoon in mijn hoofd. Ik ga geen time-out geven, omdat... Het is een vriend, waarom zou je een time... Ook. Waarom heb ik dit? Paint. Oh. Kunnen we echt dat doen? Oh. Ik kan goed tekenen in het echte leven, maar... Ja, je hebt gelijk. Moderator. Dus wat moet ik tekenen? Het is zal je doodlachen als je gewoon... Domme computer. Ja, hij als je... Wacht, als je gewoon... Het zou grappig zijn als je gewoon zo... Dat is hoe je het doet. Je zo... De computer gaat janken. Oh. Nash? Iets brengt me op een idee. Waar is Killer? Oh! Slome Turk! Oké, Task Killer. Waarom sta jij aan? Weet je wat? Ik ga jou vermoorden. Boom. Ja, bij dood. Oh. Nee, dit wil ik niet.
computer crashen, Nes? Ja of nee? Moet ik ja of nee? Wat? Met die bluescreen of de... Wat is er? Ja. 3, 2, 1. You are dead, man. Serieus? Wacht. Oh, het werkt niet. Wacht. Dan moeten we Task Killer hebben. Oké, dus hoe ik dit deed is... Niet dat. Nee. Waar is run? Oh no. Oh no. Oh, waarom is run weg? Het is niet... Het werkt gewoon niet. Wat? Ik ga het weer doen. Poep. En... Dit screen ziet er heel raar uit. Nes, dit herken je toch? Dit moet paars zijn. En dan krijg je de nostalgie trip. Zo, oeh. Oh. Shit, computer. Shit, computer. Oh. Oh. Ja. We kunnen... Oké. We kunnen de computer crashen. Daar gaat de computer, is dood. Yes. Nash heeft de computer vermoord. Oh nee, niet dit screen. Hij slaat niet op dit screen. Yes. Challenge 1 voltooid. Ja. Nee. Oh, daar moet ik voorzichtig mee zijn, omdat dat is niet goed. Nee! De computer heeft niet de resolutie opgeslagen, dus hij blijft zo. Als ik het nou had opgeslagen, zou... Oh, nee. Wat een domme computer. Hij kan niet zijn eigen leven gebruiken en hij gaat in één keer dood. Oké. Poep. Oh mijn god, zag je dat? Wow, dat was gek. Nee. Kijk. Nee. Dom computer, nee. De computer scheidt zichzelf. Weet je wat is irritant, Nash? Tan. Speelt die... Oké. Wacht, wat? Nee! Ja, ik ben verbannen. Kut. Nou, dan gaan we Minecraft spelen. Wat vind je daarvan, Nash? Ik heb geen Team Fortress 2 meer. Waarom? Speelteam? Oh, het is de logo. Het is dat ding. Minecraft. Vrienden en ja! Ik wil geen Roblox nu spelen, omdat... Je weet hoe irritant het is. Dus dit is mijn account. Nee. Dit mag je niet zien. Dat zag je niet. Dat zag je niet, Nash. Je zag mijn account niet, hoor. Topchat. Live chat. Vrienden en ja. Ik ga spammen. Ja.
wel... Oh. Wat is met Minecraft aan de hand? Preparing. Oh mijn god. Dit ziet er zo raar uit. Ja! Wacht, kan ik jouw naam veranderen? Kan ik jouw naam... Oh. Wacht, ik ga jou subscriben, oké? Jodel! Bitch, lasagne. Wacht, mag ik dat opdoen? Nash, moet ik dat opdoen? El, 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 el. Ik weet wat het is. Bitch. Lasagne. Bitch, lasagne. Bitch, lasagne. This is not fanata, bitch. Lasagne, bitch. Lasagne, bitch. Lasagne. This is not fanata. Crying in pyjama. Oh nee. Hi, vrouw. Shit, lasagne. Shit, lasagne. Shit, lasagne. Shit, lasagne. Shit, lasagne. This is nothing naar shit, lasagne. Dat zei Nash, ik niet. Bitch, lasagne. Yes. Speciaal voor Nash.